Hoy nos está en el Centro de Entretenimiento Gloria, na onda que arriba já webs, lo vai drenta de premier película novo, que seguro vai hala hopi atenção. De Slag om de Schelde. E hoje nós estamos conversando com dois de produtores para nós saber um pouco mais de película para ser que seguro há interesse para vir e mirar a película aqui com seguro tem hopi coisas de história que vale a pena para mirar. Nós vamos conversar com na holandês, mirando com uma película holandês, aunque tem uma versão na inglês também, mas nós vamos fazer entrevista na holandês. Ik zit vandaag met Alain de Levita. Alain, welkom op Aruba. Dankjewel. Gisteren aangekomen als producent van de film De Slag om de Schelde. Vertel ons in het kort waarover de film gaat. Nou, het is een film die is eigenlijk gemaakt 75 jaar na de bevrijding. Had die ook moeten uitkomen. En het gaat over 3 jonge mensen die in die oorlog terechtkomen. 3 jonge mensen, want de generatie die nu leeft weet eigenlijk niet meer zoveel van de oorlog. En zeker de jonge generatie niet. Dus wij werden benaderd door het V-fonds, dat is een veteranenfonds. En die wouden een hele grote Nederlandse film maken over de oorlog. 75 jaar na de bevrijding vonden ze daar tijd voor. Nou, wat hebben we gedaan? De film is gesitueerd in Zeeland, in Walcheren. Walcheren was een eiland, een van de Zeeuwse eilanden, en was verbonden met het vasteland door een dam. En die dam werd heel belangrijk, want dat eiland lag aan de Schelde en aan de oceaan. De Schelde loopt naar Antwerpen en daar waren de geallieerden al gestationeerd en waren bezig Europa te bevrijden. Maar die Schelde moest vrijgemaakt worden, anders konden de troepen niet bevoorraad worden. Dus de hele vervolg van de Tweede Wereldoorlog hing af van het bevrijden van het eiland Walcheren. Dat vonden wij een prachtige arena om een film te maken. En daarin zien we een meisje, die werkt voor de burgemeester. En een piloot die neerstort in Walcheren, een Engelse piloot. En een jongen die zich aansluit bij de Duitsers. Dus de verkeerde keuze maken. En je ziet hoe de oorlog hun verandert. En wat de gevolgen zijn van de beslissingen die zij nemen. Het meisje maakt geen beslissingen. En dat pas als haar broer wordt opgepakt die in het verzet zit, dan gaat ze veranderen en dan gaat ze zelf ook in het verzet. De piloot die de held wil zijn en naar het front wordt, komt terecht in de blubber en moet zien te overleven. En de Duitser moet uiteindelijk vechten tegen zijn eigen volk. En komt er ook achter dat dat niet de beste keuze is. En dat is dus een hele grote spektakelfilm met heel veel special effects en oorlogshandelingen en veldslagen zoals je dat nog nooit in ieder geval Nederlandse film hebt gezien. Ik begrijp dat deze film heel interessant is, natuurlijk ook voor mensen die dus iets te maken hebben met militair en dat soort dingen, maar ook gewoon voor het gewone volk, toch? Ja, het is een film voor een heel breed publiek, dus voor jongeren, maar ook mensen die ouderen die geïnteresseerd zijn in de oorlog en die gewoon naar een grote spannende film willen kijken. Dus het is niet een documentaire-achtige film, het is echt gewoon, het wordt vergeleken met Saving Private Ryan en Dunkirk. Het is zo'n soort film, maar dan van Nederlandse bodem. Okay. Hoe lang heeft het geduurd om de film eigenlijk te maken? Zowel het gedeelte van het filmen, maar ook natuurlijk post-production. We zijn 3 jaar onafgebroken bezig geweest om de film te maken. Hij moest nog helemaal geschreven en bedacht worden. Het draaien duurde 55 draaidagen. We hebben die dam die ik net noemde, hebben we helemaal in Litouwen moeten nabouwen. En we hebben in Zeeland gedraaid, we hebben in België gedraaid, we hebben zelfs in Friesland gedraaid. Op allerlei plekken hebben we de Tweede Wereldoorlog eigenlijk weer gecreëerd. En na 3 jaar was hij klaar. En toen kwam eerst de lockdown, dus toen moesten we uitstellen. Maar nu draait hij al 10 weken succesvol in Nederland en er zijn al bijna 500.000 mensen naartoe gegaan. Wauw. Wat voelde je toen je de film voor het eerst, toen hij helemaal af was, gezien? Nou, dat is moeilijk te zeggen, want als producent werk je heel nauw samen met de regisseur Matthijs van Heiningen op een project als dit. Dus de film heb ik dan al 50, 60, 70 keer gezien. Okay. Ik heb hem ook eerst 10, 20 keer gelezen. Dan ben ik bij het draaien geweest, dus ik heb
ongeveer elke shot al gezien. Dan heb ik maanden in de montage gezeten en zie ik alle scènes ontstaan. Dan alle nabewerkingen. Dus op het moment dat die helemaal af is, ben je vooral heel erg opgelucht. Maar duurt het even om weer afstand te krijgen van je film en er naar te kunnen kijken, niet zozeer als producent of als maker, maar echt als bezoeker. En dat kan ik nu wel, nu die al meer dan een half jaar klaar is. Wat zijn de reacties van de mensen die het al hebben gezien in Nederland? De reacties zijn fantastisch. Eerst kwam natuurlijk de pers en we hebben in alle kranten 4 sterren gekregen. Er was niet één die 3 sterren gaf, dus het wordt de beste Nederlandse oorlogsfilm ooit genoemd. Spektakel, het script wordt heel erg geprezen, maar het publiek is ook laaiend enthousiast. Op Facebook en op alle sociale media zien wij de reacties en op Twitter. En zelfs de minister van Defensie heeft het nog getwitterd onlangs. Dus het is echt een groot succes in Nederland. Ja. Wat zou je zeggen, iemand die nu kijkt, wat zou jouw uitnodiging zijn of jouw motivatie zijn om naar deze film te komen hier op Aruba te kijken? Nou, als je eens een keer echt een grote vette film wil zien hoe de oorlog echt was en echt een 2 uur spektakel wil beleven, dan moet je naar die film. Nós temos mais de team de película junto conosco e nós também conversar também com Mark van Eeuwen, que é também de productor. Mark, we spraken net een beetje met Alain. Vertel ons, wat was jouw rol of wat waren jouw rollen? Ik begreep dat je meerdere rollen had in deze film. Nee, ik had inderdaad twee rollen. Een rol als executive producer. Dat houdt eigenlijk in dat ik verantwoordelijk ben geweest voor de financiering van de film. Nou, het ging om heel veel geld, 14,3 miljoen. En zeg maar ook de structuur erachter met allerlei contracten. En daarnaast, dat is natuurlijk, die rol vond ik eigenlijk misschien nog wel leuker, dat was de rol als acteur. Ik ben zelf ook acteur. En ik had de eer om in deze film de verzetstrijder te spelen, Pim den Oever, die toch wel een hele cruciale rol had in deze film. Was het makkelijk om 14,3 miljoen te krijgen? Nee, dat was niet makkelijk. Natuurlijk voor Nederlands begrip is dat echt heel veel geld. Ik begrijp dat het een van de grootste films is. Ja, het is de ene duurste film vanaf de afgelopen 15 jaar is het de grootste film. En het is vooral heel veel partijen die je dan bij elkaar moet brengen en op elkaar moet krijgen. Dus de film komt ook op Netflix, maar ja, ik vind dit wel echt een film die je in de bioscoop moet zien. Het is echt een heel spectaculair. Met geluid. Het is echt met geluid, het is echt een belevenis, echt een heel grote oorlogsepos. En ik krijg ook heel veel mensen zeggen, ik moet dus heel erg denken aan Dunkirk. Dus dit is eigenlijk de Nederlandse Dunkirk, maar er wordt ook Engels ingesproken. We hebben ook een hele grote Engelse verhaallijn erin. En het is ondertiteld, dus ik hoop ook echt dat, ik denk ook dat mensen die op dit eiland wonen en vooral Engels georiënteerd zijn, ook voor hun ook een hele mooie film is. Hoe ben jij eigenlijk erbij betrokken geweest? Ik heb samen met Alain en een andere partner, met z'n drieën, Paula van der Oest, die het scenario heeft geschreven, zijn we een bedrijf gestart, dat heet Levitate Film. En deze film is toegemaakt op initiatief van het Veteranenfonds, het V-fonds. En zo is het eigenlijk het balletje gaan rollen. Dan zijn we 2 jaar hebben heel hard dit project ontwikkeld en gefinancierd. De première, begreep ik, was op de dag dat de lockdown werd aangekondigd. Dus moest even wachten. Hoe was dat eigenlijk? Ik bedoel, eindelijk hebben we 3 jaar lang gewerkt en we moeten toch even wachten. Hoe was dat eigenlijk? Dit was natuurlijk wel heel zuur. Ik bedoel, de koning zou komen. We hadden een hele grote première georganiseerd, een tank, alles stond eraan. Ja, het is natuurlijk wel heel jammer dat dat dan toch afgezegd wordt. We hebben toen, die lockdown was om 12 uur 's nachts. Dus de koning is helaas omgedraaid. En alle hooggeplaatste mensen die zouden komen ook. Maar we hebben het wel door laten gaan voor het publiek, want we hadden wel de coronaregels natuurlijk wel echt in acht genomen. Dus we hadden maximaal 30 mensen in de zaal. En dan dat hadden we helemaal gerouleerd. Dus we hadden zeg maar die zaal, die dag hadden we iets van 15 voorstellingen. En dan konden iedere keer 30 mensen erin. Dus dat hebben we gewoon door laten gaan. En in die zin was het een groot succes.
Inmiddels al meer dan 400.000 mensen hebben het gezien in Nederland. Nu uiteindelijk op Aruba gaat het beginnen. Hoe voel je je daarmee? Ja, natuurlijk super trots. In Nederland was echt een groot succes. We hebben net over de 400.000 bezoekers gekregen aan het Platinum film, noemen ze dat. Dus ja, in Nederland is de film echt omarmd. Dus, wij hopen natuurlijk ook dat hij op Aruba ook heel positief onthaald wordt. Ik bedoel, het is echt een hele spectaculaire film geworden. Hebben jullie ook ideeën om bijvoorbeeld mee te doen aan internationale filmfestivals? Ja, nee, zeker. Dus wij hopen dat deze film wordt ingezonden voor de Oscar, voor beste buitenlandse film. En ik denk dat we een hele grote kans maken dat wij in ieder geval ingezonden worden en dan moeten we natuurlijk nog genomineerd worden. Nice, interessant. En als we hadden gesproken met alleen veel van de jongere mensen, de jongere generatie, die hebben niet zoveel met de oorlog. Nee. Maar toch wil ik je de kans geven om een beetje te vertellen waarom het belangrijk is toch om zo'n film te zien. Nou, kijk, een film is natuurlijk entertaining. Wat ik net ook al zei, het is gewoon echt de Nederlandse Dunkerque. Maar ja, kijk, daarnaast zit er ook wel echt een boodschap in. Dus daarna worden wel 3 verhaallijnen belicht. Dus zeg maar hoe je door propaganda een verkeerde keuze kan maken. Zodat bijvoorbeeld een van die Nederlandse jongens die sluit zich aan bij de Duitsers. En komt zo in dat verhaal verwikkeld eigenlijk. Dus ja, ik denk dat dat heel interessant is en het is gewoon, nou, het is ook wel interessant om te zien hoe dat stukje geschiedenis, het is een cruciale slag geweest in de Tweede Wereldoorlog, de vergeten slag. En hoe eigenlijk mensen die, ja, en dat komt eigenlijk omdat die niet door de Engelsen en de Amerikanen is gevochten, die slag, maar vooral met name door de Canadezen. Ja, en die hebben ook wel op deze manier echt op de kaart gezet. Maar ik denk, het is natuurlijk mooi dat de boodschap is natuurlijk, het is ook een initiatief van het Veteranenfonds, dat je beseft hoe het is om in vrijheid te leven. Dat je, ja, je ziet hoe je eigenlijk beïnvloed wordt door de media. Dat hebben we natuurlijk nu ook met corona. Ja, en buiten dat is het ook heel entertaining. Dus, of entertaining in de zin dat het echt een spektakelfilm is. Ja. Als je moet kijken naar het hele proces van de film, welk gedeelte vond je het moeilijkste? Nou ja, kijk, het moeilijkste was natuurlijk, mijn rol was om de financiering bij elkaar te krijgen en dat was natuurlijk wel echt een challenge. Want je had natuurlijk, omdat de visie die de regisseur had, hadden we wel een budget nodig. Dus dat was wel een uitdaging. Wel een satisfying. Het is blij dat het gelukt is en dat we alle rekeningen hebben kunnen betalen. Heel goed. Nou, ik geef je de kans om Aruba natuurlijk uit te nodigen om de film te zien. Ja, nou ja, dankjewel. Dus, ik hoop dat jullie allemaal komen kijken naar deze gave film. Veel succes. Dankjewel. Aruba, sino que nós conversamos com o produtor de película de Slag om de Schelde, que vai ter premiere arriba nos isla de Aruba, seguro película que nós recomendamos para aqui na Glória e em outras salas de cinemas.